Binnen de imkersector is er een explosieve groei te merken. Volwassenimker Richenel Davids gaf in gesprek met onze nieuwsdienst aan dat de jongeren van het district het werk willen overnemen. Davids zegt dat de jongeren zich aangetrokken voelen tot die sector en daarbij dan ook ondersteuning krijgen. Bij ons bezoek afgelopen weekend was Davids bezig jongeren te leren hoe zij hun eigen kisten moeten bouwen. Want als je bijvoorbeeld eenmaal imker bent, dan is het van imminent belang zeg, van dat je ook jouw kasten en jouw spullen ook in orde kan maken. Om imker te zijn en dat je bijvoorbeeld geen weet hebt van de technisch gedeelte en dat je alles moet kopen, dan denk ik niet zeg, van dat het gaat lukken, want tegenwoordig is alles duur geworden. Dat materiaal is op het ogenblik zo duur geworden. Een kuub hout kost op dit ogenblik 5000 SRD zonder transport en dan moet je nog naar Koroni transporteren en dan komt nog erbij kijken zeg, van dat je geen weet hebt om je kasten bijvoorbeeld in elkaar te timmeren. Dus als dat niet het geval is, dan denk ik zeg, van dat je niet gaat overleven in zo'n sector. Het komt niet van een leerdakje. Je wordt getraind, je krijgt bepaalde tools mee, maar dat wil nog niet zeggen zeg, van dat je imkers bent. Davids is van mening dat de opgeleide jonge imkers in staat moeten zijn in beeld te komen met de activiteiten die ze ontplooien. Want zijn werk als trainer is dan nog niet gedaan. Maar daar niet van, jij als trainer zit ook met een handenvol werk. Je hebt bijvoorbeeld 3 of 4 bij je stand. Ja? Dit is die natraject, ze zijn nog bezig, kasten en dingen. En dan moet je hier begeleiden en als je klaar bent, dan moet je nog bijvoorbeeld lokkasten in het bos gaan plaatsen. We hebben te maken of te kampen gehad met klimaatverandering, waarbij we bepaalde dingen moesten nalaten. Splitsen bijvoorbeeld. Splitsen is eigenlijk een vermeerderingstechniek van bijvolken. Dat moesten we bijvoorbeeld van het jaar nalaten. En waarom? Omdat die locaties waar onze bijen geplaatst zijn, we daar niet konden komen. Die dammen en die wegen daar naartoe waren ontzettend slecht. Te drassen. Als ik zo naar die luister, opleiding, mensen worden opgeleid, maar is er nog steeds een vraag voor in de samenleving dat ze honing willen hebben? De vraag naar honing is ontzettend groot. Honing is op dit moment heel schaars, omdat de imkers afhankelijk zijn van de natuur. Bij een goed seizoen kunnen de liters honing bij imkers verschillen. De kans bestaat dat er soms dichtbij de 2000 liter honing wordt aangemaakt.